mensen, welkom weer bij de eerste online les stijldansen. En wat kunnen we dan beter doen dan de jive die we tijdens de verscherpte lockdown hebben geleerd. Het corona stukje in de jive, dat we die nog eens even goed gaan doornemen en met name de techniek ervan. Dat begint na eventueel een basis vooraf, of twee keer, met het naar links brengen voor de heren van je dame. En het begint met een kruispas. En dan hadden we hier dus 1 en 2. En zij sluit zij voor de heren, stap, stap. En voor de dames, zij sluit zij. Nou moet je proberen voor de dames om die draai, want je draait een halve slag, zo laat mogelijk te doen. Dus voor de dames, als je hier begint met een kruispas, kruis terug, niet al hier beginnen, maar zo laat mogelijk, eigenlijk misschien eerst een beetje de verkeerde kant op. 1, 2, zij sluit zij, dus daar overdreven die kant op. En dan snel draaien en dan zij sluit zij. En dat betekent voor de heren dat je je dame al niet te vroeg in de positie moet brengen waar ze uiteindelijk naartoe moet. Maar het eigenlijk mee moet doen, een beetje de verkeerde kant op. 1, 2... Dus niet meteen dan dit doen, maar juist zo houden. Zij sluit zij en dan je hand omdraaien naar beneden. Dan je dame draaien. Stap, stap. He, dus voor de heren. 1, 2. Zij sluit nu. Stap, stap. En voor de dames. 1, 2. Zij sluit nu. Zij sluit zij. Nu zit er in de jive steeds een zij sluit zij. De ene kant en vaak ook de andere kant op. En het is een beetje vergelijkbaar met de cha-cha-cha, dat je ook cha-cha-cha, zij sluit zij danst. Alleen in die cha-cha-cha is het cha-cha-cha, half-half hele tel. Maar in de jive moet je die eigenlijk tellen als lang, kort, lang. Dus niet als ta-ta-ta, maar jam-tam-tam. Daardoor krijg je meer swing in die jive. Kijk, als je dat beginstukje voor de heren, ik zal voor de dames laten zien, als je het beginstukje voor de dames zo danst, 1, 2, ja-pa-pam, ja-pa-pam, dan lijkt het een beetje op een klompendans, maar doe je jam-pa-pam, jam-pa-pam, ziet het er meteen heel anders uit. 1, 2, ja-ta-ta, ja-ta-ta. Voor de heren natuurlijk hetzelfde, alleen heb je meteen niet jam-pa-pam, maar stap, stap. Krijg je 1, 2, ja-ta-ta, stap, stap. Probeer die stap, stap ook een beetje die bounce te brengen. Wordt het meteen jive. Oké, en dan is voor dame en heer zijn de stappen hetzelfde en krijgen we eerst de box step. En die box step was overstappen, achteruit, stap opzij en weer terug. En de tweede keer sluit je aan. Oké, in die box step is het leuk als je daarin toepast bij die eerste stap een zogenaamde merengue actie. Wat is een merengue actie? Dat wil zeggen dat je pas heel laat het gewicht op de betreffende voet zet. Als je merengue danst, dat gaat een beetje zo, ja, dan stap je ook ene voet, andere voet. Maar het is niet die, maar je zet de hak pas neer als de andere voet van de vloer is. Waardoor het een beetje lijkt op de trap oplopen zonder trap. Ja, dus je zet pas heel laat het hele gewicht op de betreffende voet. Hup, los, hup, diep. Nou, dat betekent in de boxstep dat je niet meteen hierop gaat staan, maar dat je gaat overstappen zonder het gewicht nog op de hak. En het is ook fijn als je getwist staat, dus dat je niet meebeweegt met je schouders, maar dat je door je handen terug te doen, dat je deze eerste stap krijgt. Dus nog niet de hak neerzetten, diep. En dan in de volgende stap, je draait op je rechtervoet, je zet de hak neer en dan ga je naar achter. Stap. En dan zij voor. Dat is wat anders dan zo, hè? Ja, dus het is veel meer die. Ja, zet hem nog niet neer de hak. Nu. En dan door. Ja. Wil je nog een extra accent geven, dan kun je een hoofdactie maken. En dat is als je deze kant op gaat, dat je hoofd nog een keer extra de andere kant op wil doen. En vaak wordt het genoemd even naar je schouder luisteren, alsof daar iets aan geluid uitkomt. Dus deze. Dus ga je die.
hoeft maar heel iets, hè? Dus je hoeft niet helemaal dat te doen. Maar dat is heel iets van 1, 2, 3, 4 en 1 en 2 en 3 en 4. Oké. Dan krijgen we de kickball change en de pas de bourrée. Probeer dat op de jive manier te doen. Ja, ta-tang, ja, pa-pam. Dus kickball change, niet ta-ta-tang, maar pam, pam-pam. Pas de bourrée ook. Ja, ta-ta. Je ziet meteen het verschil als ik hem zo zou dansen. Ta-ta-tang, ta-ta-tang. Of ik dans hem pam, pa-pam, ja, pam-pam. Daar zit meteen die bounce van de jive weer in. Dan komt de twist-twist en de zij-sluit-zij. En in die twist-twist, je hebt eerst naar rechts en dan naar links, mag je van alles doen wat je leuk vindt. Met je handen mag je van alles doen. Nog een beetje losjes, als je maar lekker twist, twist. Zij-sluit-zij ook weer. Ta-ta-ta. Ja, papa. En dan krijgen we hetzelfde geintje met de andere voet. Dus eerst met de merengue-actie die bokstep, daar naartoe. Draai terug met je bovenlichaam. Mag het hoofd een klein beetje naar je linkerschouder brengen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kickball change, pas de bourrée. Ja, ta-tam, ja, ta-tam. Twist, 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 zij, sluit, zij. Over de pas de bourrée nog even, of dat naar links of naar rechts is, maakt niet zoveel uit. Maar probeer de uitslag in je voeten groter te houden dan in je bovenlichaam. Dus als je hier ta-ta-tam doet, of dan de kant op, probeer dan niet je bovenlichaam helemaal mee te nemen, want dat haal je niet. Dus je moet eigenlijk een soort klepel van een klok worden, die bovenin vrij stil hangt en de klepel zelf gaat heen en weer. Dus als je de pas de bourrée, dat is deze, ja, ta-tam, of de andere kant, ja, ta-tam, niet ja, ta-tam. Ja, ta-ta, ja, ta-ta, ja, ta-ta. Dan kun je hem ook snel dansen. Ta-ta-ta, ja, ta-ta, ja, ta-ta, ja, ta-ta. Oké. Nou, dan komt het laatste stukje nog even. Stap over zij, pas de bourrée. Stap over zij, voor de dame weer een pas de bourrée, maar voor de heer stap, stap. Dus voor de heer ik krijg 1, 2, 3 en 4. 1, 2, stap, stap. En op stap, stap geef je linkerhand aan je dame. Probeer het ook weer op de jive manier. Boom, boom. Ja, ta-ta. Boom, hier ook. Stap, stap. Een beetje stap, stap. Voor de dames bijna hetzelfde. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3 en 4. Dus ook een pas de bourrée aan het eind. Want voor de dames krijgen we daarna, je hebt de hand van de heer vast, kruis terug. Je danst zij, sluit zij. Je draait onder de arm door. En dan zij, sluit zij die kant op. En dat laatste voor de heren, je hebt je dame vast, je kruist met links, kruis terug, leidt de dame voor je, zij sluit zij, over het hoofd van je dame die hand naar beneden, daar draait ze de goede kant op en dan samen zij sluit zij. Ja? Ook nu weer de draai, probeer die tussen de ene zij sluit zij en de andere zij sluit zij in te doen, dus zo laat mogelijk. Dus voor de heren, niet al hier beginnen met je dame te draaien, nee, nog niet, nog niet. Nog niet, nog niet. Nu, hop, hop, hop. En voor de dame hetzelfde. Heb je die hand, krijg je 1, 2, nog niet, nog niet. Nu, hop, hop, hop. Ja, ze zit aan elkaar knop voor de dame. 1 en 2, ja, ta-ta, draai, ja, ta-ta. Dan krijg je een mooi, snel effect. Nou mensen, dat was hem. De Corona Jive. Heel veel succes bij het oefenen. Je kunt het in principe alleen doen. Hè? Je hebt niet eens een partner nodig. Het is voor beide vrijwel het hele stuk hetzelfde. En je weet nu een beetje waar je op moet letten. Dus zet thuis een rustige jive op. En neem hem door. En de stapjes op muziek heb je natuurlijk allemaal al in de groepsapp. Dus je kan hem lekker doornemen. Hopelijk heel snel tot ziens in de dansschool. Doei!